Kijk, ik kan de rivier zien. Zo, goed gezien, Nijntje. Wat een geluk dat mijn co-piloot zulke goede ogen heeft. We zijn vast al bijna bij het huis van opa en oma. Inderdaad. Ik ben benieuwd of je het kunt zien voordat... Oh, daar is het. Oh, tjonge, jonge. Je hebt echt goede ogen. Oh. Ik kan niet wachten tot we er zijn. Opa zei dat hij een grote verrassing voor ons had. Oeh, een verrassing, een verrassing. Oma! Hallo, lieve Nijntje. Hallo, lieverd. Opa wacht op jullie. Het schijnt dat hij een grote verrassing voor jullie heeft. Oeh. Hallo, opa. Wat is de verrassing? Nijntje, je vader en ik willen eerst even bijpraten en daarna zal ik het laten zien. Oh, mag ik rondkijken? Ja, natuurlijk mag dat. Wat lijkt ze toch op jou? Zo, laten we wat gaan drinken. Wat is dit? Druk aan het rondkijken, Nijntje? Ik vind het leuk om rond te kijken in opa's huis. Wat zou hierin zitten? Oeh. Wat is die mooi, Nijntje? Maar wees voorzichtig, hij ziet er erg oud uit. Varen, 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 ik vaar op de zee. Varen, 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 kom je ook eens met me mee? Varen, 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 de golven gaan op en neer. Varen, varen, varen in een storm of met mooi weer. Zo. Wat zou hier nog meer in zitten? Oh, wat een grappige jas. Ik denk dat een klein konijntje die wel past. Van wie zou die zijn? Oh, er is hier vast nog een klein konijntje. Oma, opa, waar is dat andere konijntje, oma? Daar wil ik mee spelen. Welk andere konijntje? Die zo'n mooie speelgoedboot heeft. Oh, dat konijntje. Zal ik je eens wat zeggen? Die is nu bij je opa. Bedankt, oma. Alleen maar limonade. Een hele maand lang. Ja, en toen... Maar over die verrassing, ja? Konijntje, huh? Waar ben je? Wie zoek je, Nijntje? Ik zoek naar het kleine konijntje. Er zijn hier geen kleine konijntjes, behalve jijzelf. Nee, niet ik. Het kleine konijntje dat een speelgoedboot heeft in de logeerkamer. Oh, dat kleine konijntje, ja. Kijk, hier is hij. Hij heeft de jas aan. Nee, maar ben ik zo klein geweest? Jij bent dat konijntje. Inderdaad. Of tenminste, dat was ik vroeger. Hij speelde als kind altijd met die boot. En is die er nog? Ik was hem helemaal vergeten. Oh, kom mee, Nijntje. Laat eens zien. Oh, ik ben wel gegroeid. Oh, en kijk dit eens. En dit. Oh, ze hebben al mijn oude speelgoed bewaard. De boot is het mooiste. Oh ja, ik heb zoveel avonturen beleefd met deze boot. Varen, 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 vaar mijn kleine boot. Varen, varen, varen op de zee, die is zo groot. Varen, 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 de golven groot en klein. Varen, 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 want op zee is het zo fijn. Hier, Nijntje, jij mag hem hebben. Echt waar? Dank je wel. Graag gedaan. Ik kreeg hem van opa. Het was eerst zijn boot toen hij nog een klein konijntje was. Dat is zeker heel erg lang geleden. Zo lang geleden is dat niet, hoor. Zeg, zullen we met z'n allen naar de rivier gaan om dat bootje te laten varen? Oh, ja, graag. Oh, ja. Varen, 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 ik vaar op de zee. Pak jij eventjes... Wat zegt u, opa? Dat hoort bij de verrassing. Kom maar mee. De boot was eerst van u, dus u mag er het eerst mee varen. Oeh, dank je, Nijntje. Varen, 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 over de rivier. Varen, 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 een zeeman heeft plezier. Varen, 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 naar de grote zee.
Varen, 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 kom je ook eens met me mee? De boot is prachtig, opa. Oh, dat is fijn, Eindje. Maar ben je klaar voor de verrassing? Kijk, papa, kijk! Ahoy, Neentje! Verrassing! Ahoy, oma! Ik vind die nieuwe boot nog mooier dan die oude boot. Ik heb altijd gezegd dat ik later een echte boot wilde hebben. En nu heeft hij die. Hij is schitterend. Kunnen we een stukje varen? Waar wachten jullie nog op? Recht zo die gaat. Varen, varen, varen. Over de rivier. Varen, varen, varen. Een zeeman heeft plezier. Varen, varen, varen. Naar de grote zee. Varen, varen, varen. Kom je ook eens met me mee. Geel en blauw en rood. En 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 geel en blauw en rood. Ik denk dat je nu het hele rondje wel hebt gehad, Nijntje. Mijn nieuwe paraplu is zo mooi. Ik wil hem doorgaan aan mijn vrienden laten zien. Oeps. Oh, Nijntje. Laten we tante Trein maar weer gauw ophangen. Sorry, mama. Ik weet dat je blij bent met je nieuwe paraplu. Maar je kunt hem niet de hele tijd vasthouden. Jawel, hoor. Ik ga hem aan mijn vrienden laten zien. Dag! Dag, Nijntje. Veel plezier. Nee, Snuffy. Je mag niet meer met paraplu spelen. Het is geen stok. Oké, Snuffy. Doe maar. Zoek. Zoek. Sorry, Snuffy. Ik kan er niet bij. Ik weet wat. Bijna. Hebbes. Tot straks, Snuffy. Ik ga Nina een knorretje zoeken. Oh, hallo, Nijntje. Hoi, Boris. Kijk. Oh, dat is een mooie paraplu. Wat een felle kleuren. Maar ik denk niet dat het vandaag gaat regenen. Dat weet ik. Ik moet nog heel veel appels plukken. Ik zal je helpen, Boris. Dan ben ik je appeldrager. Oh, dank je, Nijntje. En dan ben ik de appelplukker. Dank je. Zo. Oh, sorry, Boris. Ik kan er maar één tegelijk dragen. Oh. Waarom leg je die paraplu niet even neer, Nijntje? Dan is het een stuk makkelijker. Nee, dank je. Ik wil mijn paraplu vasthouden. Ja. Oh, ik heb meer armen nodig. Dit is iets voor een octopus, niet voor een beer. Hier, neem deze. Dank je. Ik zal de ladder vasthouden. Dank je. Oh, eigenlijk moet ik niet de ladder afgaan met mijn armen vol. Appels! Mijn paraplu heeft ze gevangen. Goed gedaan, Nijntje. Je kunt die paraplu ook inklappen, hè? Ja, maar ik wil het liever zo, Boris. Ik wil alle kleuren zien. Ik snap het. Ze zijn ook mooi. Dag, Boris. Dag, Nijntje. En fijn dat jij mijn appeldrager wilde zijn. Hallo. Hoi, Nijntje. Kijk eens naar mijn nieuwe paraplu. Je hebt geen paraplu nodig, Nijntje. De zon schijnt. Wij spelen op de balk. Wow. Dit is moeilijk.
Doe jij het eens, Nijntje. Het is leuk. Dat is goed. Je moet eerst je paraplu neerleggen. Anders zit hij in de weg. Nee, hoor. Wat kan jij goed je evenwicht bewaren? En zelfs met een paraplu. Die heeft me juist geholpen. Wat zullen we nu doen? Overgooien? Ik heb hem! Je hebt twee handen nodig om een bal te vangen. Je paraplu zit in de weg. Leg hem neer, Nijntje. Nee, ik wil hem vasthouden. Spelen jullie maar zonder mij. Oh, oké. Kom mee, knorretje. Ik ben... Hier, komt-ie. Wat is er, Nijntje? Iedereen vindt dat mijn paraplu alleen maar in de weg zit. Misschien dat ik hem thuis moet laten. Je hebt er niets aan op een zonnige dag. Oh, nee? Weet je dat zeker, Nijntje? Je hebt hem toch gebruikt om de appels te vangen die Boris liet vallen? Ja. En om de stok van Snuffy te pakken toen hij vast zat? Ja. En hielp je paraplu je niet net toen je je evenwicht moest bewaren? Ja. Dus hij is wel nuttig geweest. Alleen een beetje anders dan je zou verwachten. Dat is waar. Ik denk dat ik hem toch maar bij me hou. Oh, het regent. Kijk! Nou, een paraplu gebruiken om droog te blijven in de regen. Wat een slimme uitvinding. Nijntje, we hebben je paraplu nodig. Knorretje, Nina. Goedemorgen, Nijntje. Ga je naar school? Ja, ik kan niet wachten. Wat vind jij het allerleukste aan school? Tekeningen maken? Spelletjes doen? Liedjes zingen? Nee, dat ik al mijn vrienden zie. Daar zijn ze. Pak me dan. Rennen, knorretje. Tikkie, jij bent hem. Wow, je kan me toch niet pakken. Oh, je hebt me getikt. Hallo allemaal. Hoi, Nijntje. Hoi, Nijntje. Jij bent hem. Kom, kinderen. Je was bijna te laat. Allemaal naar binnen. Jij bent het knorretje. Dacht het niet. Bijna. Zo is het genoeg, knorretje. Ga zitten. Sorry, juf. Het is tijd om te beginnen. Oh. Wat was dat voor geluid? Welk geluid? Ik heb niks gehoord. Vandaag ga ik jullie iets leren over de geluiden die verschillende dieren maken. En de eerste is een koe. Wie kan mij zeggen welk geluid een koe maakt? Oh! Niet roepen, Nijntje. Steek je vinger op als je het weet. Maar ik heb niet... En koeien piepen niet. Ze... Oeh, ze loeien, juf. Heel goed, Daan. Koeien doen boe. Boe, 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 boe. Rustig aan, Knorretje. Goed. Welk geluid maakt een paard? Nee, Nijntje, paarden piepen toch niet? Ze... Nina. Goed zo, Nina. De laatste? Wie kan mij vertellen welk geluid een schaap maakt? Nee, Nijntje. Schapen doen niet piep. En wil je je vinger alsjeblieft opsteken in plaats van te roepen? Maar ik steek mijn vinger ook op, juf. Kijk! Nijntje heeft een piepende arm. Dank je, knorretje. Tja, het is wel vreemd. Ik heb nog nooit gehoord van een piepende arm. Staan ze op, Nijntje? Doe nu je arm eens omhoog. Hij piepte niet. Het is weg. Dank je, Daan.
Daar is het weer. Ik wist wel dat dat zou gebeuren. Maar ik deed mijn arm niet omhoog. Je arm piept ook niet. Dat doet je stoel. Oh, mijn stoel? Dat mij is. Dat dacht ik wel. Nu weet ik zeker dat de stoel piept. Ja, ik zie het. En ik hoor het ook. Wat heel goed van je, Daan. Graag gedaan. Dank je, Daan. Oh, nu weten we waar dat gepiep vandaan kwam. Maar het lijkt nog wel erg af. Probeer maar om heel stil te zitten, Nijntje. Sorry, juf. Ik zou zo stil zijn als een muis. Een muis? Ah, dat brengt mij op een idee. Nu we dat geluid toch niet kunnen tegenhouden, gaan we het gebruiken in de les. Wat bedoelt u, juf? Ik ga jullie een grappig liedje leren, zodat jullie kunnen onthouden welk dier welk geluid maakt. Een liedje! Daan, jij bent de koe. Nina het paard. En wie kan het schaap zijn? Oh, bè. Heel goed, Knorretje. Maar even wachten tot ik je aanwijs. Is iedereen klaar? Juf! Nijntje heeft nog geen dier gekregen. Wacht maar af, Nina. Als ik je straks aanwijs, maak je het geluid van je dier. Weet je wat ik zag op de boerderij? Een koe deed boe, boe, boe naar mij. Weet je wat ik zag op de boerderij? Een paard deed hie, hie, hie naar mij. Weet je wat ik zag op de boerderij? Een schaap deed ba, ba, ba naar mij. Weet je wat ik zag op de boerderij? Een muis deed naar mij. Ik ben een muis, ja. Oh, heel goed, Nijntje. Ja. Ik heb nog nooit zo'n mooie muis gehoord. Mogen we het nog een keer zingen? Mag ik dan de muis zijn? Nee, ik. Daan had de piep gevonden. Dus ik vind dat Daan de muis mag zijn. Bedankt, Nijntje. Oh ja, wat een goed idee, Nijntje. Oh, ik wilde de piepende muis zijn in de piepende stoel. Iedereen mag om de beurt op de piepende stoel zitten. Maak maar een mooie rij. Weet je wat ik zag op de boerderij? Een muis deed naar mij. Weet je wat ik zag op de boerderij? Een muis deed naar mij. Weet je wat ik zag op de boerderij? Een muis deed naar mij. Weet je wat ik zag op de boerderij? Een muis deed piep, piep, piep naar mij. Piep, piep, piep. Dat was leuk. Nog een keertje.